Deze weken in uw dierentuin vinden we jongen bij de beverratten. En de makies ha ik al lietsen. En er is wat aan de hoorn met Tapir Doutsen. De beste dokter is er. Want bij de tapirs is in augustus een paring sjoend. En Tapir Doutsen had een dikkere pens als normaal, wat op een dracht wijzen kan. We gaan zo meteen een echo maken van ons tapirvrouwtje. Om te kijken of ze wel drachtig is of niet. Spannend moment. Hoi. Hallo. Wat maak jij een gek hoor? Ja. Echt wel hè? Ja. Vorig jaar heeft ze in juni een zoon gekregen, Tinus. Was haar eerste jong. Dus we zijn heel benieuwd of het dit jaar weer gaat gebeuren. Of dat het toch een jaar overslaat. Ik kan proberen of ik het plat krijg. Die kan wel even duren. Dan moet ik er knuffelen en aaien. En ja, maar we gaan gewoon proberen of ze het toestaan. Ik moet eerlijk zeggen, ik heb nog niet een kleine tapir gezien. Maar dat zegt niet alles. Nee, ja goed, als het niet is, dan is het niet. Dan kunnen we dat weer uitsluiten. In dit stadium moet je eigenlijk vruchtdelen kunnen zien. Dus een hoofdje of pootjes en vruchtwater. En dat is heel mooi zwart. En dat zie je eigenlijk hier ook al helemaal niet. Nee. Ik kan jou niet blij maken, wat dat betreft. Dat is een dier van dusdanige omvang dat je met onze echo het risico loopt dat je niet diep genoeg komt. En dat je dus wel de oppervlakte scant, maar niet in de diepte. Ja. Dan is het een kwestie van tijd. Ja. We wachten het af, sorry. Ja. De grauwe pens van de tapir kan ook een ooroorzaak ha. En daarom neemt de beste dokter ook ontlasting mee voor onderzoek. Ik even naar de dierentuin. Ja, eventjes maar erbij en los de beestjes. Ja? Dat vinden ze altijd wel heel erg leuk. Nee, we gaan net een verste ploeg. Oh. We nemen ze nou naar Vrevelsvreun, dat die zin haal mooi te gaan. Dus vandaar dat we nou maar deze samenstelling hier binnen. Kaka! Kaka! Ja, kaka, dat is in mijn woordenboek. Het zijn eenden. Eenden of zwanen. Mijn zoon die gebruikt het woord kaka voor bijvoorbeeld een zwaan of een een. Oh ja. Dan had kennelijk het geluid van wat ze zelf sissen, dat had kennelijk oornomen. En dan had ze nog een woord van maken. En het houdt er al heel lang vol. Dat wie een van zijn eerste woorden. Ik nes poes wie kaka in van zijn eerste woorden. En dat houdt er aardig vol. Oké. Maar we weten wat er zaait, dus dat scheelt. We begrijpen hem. Tja, die bever daar, die is om het eten. Is dat? Dan krijg je een schop. Deze draad je niet aan. Wat eet hij? Eten. Bam. Ja, dat is om het eten. Wat de band het even net Jeremiah praten de memmen onderling Engels. En waarom is dat dan? Nou ja, als je soms ergens zo hard dan... en je wil even over bijvoorbeeld dit eten praten, maar je wil net dat je zoon dan met die naar de tafel draaft. Dan moet je het soms even niet Engels in elkaar zeggen. Oh ja. En bij de ringstaartmakie is er een jong aapje bijkaan. Er is nu dus een jong geboren. Het is wel leuk om te weten wat eraan vooraf gaat. De vrouwtjes zijn in principe de baas bij de ringstaartmakies. En zij laten ook zien wanneer zij bereid is om te paren. Nou, ze zijn gemiddeld 1 dag per jaar eigenlijk vruchtbaar. En dat laat het vrouwtje zien door haar staart heel mooi omhoog te doen. Dan gaat ze met haar achterwerk richting de mannetjes staan. Om aan te geven van nou, ik ben vruchtbaar. Er kan gepaard worden. Nou, dan houden de mannetjes een soort stinkgevecht. En degene die dan zeg maar het meeste stinkt, die wint. En die mag met het vrouwtje paren. En ja, zo zijn het eerste jongens geboren. Loving you is more than just a dream come true. And everything that I do is out of loving you. La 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 doo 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 doo.
verwachting is dat er nog wel een aantal drachtig zijn, niet allemaal. We hebben hier 6 vrouwen en 3 mannen. Maar ja, we weten niet exact welke er allemaal drachtig zijn, maar we vermoeden sowieso nog wel een paar. De groep zorgt ook wel weer voor zo'n jong, dat doen ze wel weer met elkaar. Maar het is niet zo dat het mannetje en het vrouwtje echt een koppeltje zijn. En samen de opvoeding als het ware voor het jong doen. Nee, zo werkt het niet. Dat mannetje heeft het stinkgevecht gewonnen, die was blij. En nee, verder doen de dames dat. Wat bent u eigenlijk precies aan het doen, als ik vragen mag? Nou, kijken of de aap op het geluid van de telefoon reageert. En dat is dan hetzelfde geluid. Maar wat voor geluid heeft u op uw telefoon dan? Van de ringstaartmaker. Oké. Nou, kijken wat er gebeurt. Ze reageren wel. Het zijn wel makies die al lang in Friesland zitten. Dus misschien praten ze een hoor maki-taaltje. We waren op vakantie in Madagaskar en toen stonden we onder zo'n boom dat ze aan het gillen waren. En toen hebben we dat opgenomen. En dat heb ik nu als ringtoon. Maar wel merkwaardig dat ze er niet op reageren dan. Hè? Je zou verwachten dat als het hun collega's zijn, dat ze dan toch ook wel actiever zouden zijn en terug zouden gaan reageren. Ja. Nou ja, mevrouw Lieketek net echt op een ringstaartmakie verzels. En er is nog meer geboortenijs. Voorjaar, mooie weer komt eraan, dus dieren gaan zich voortplanten. Ik was hier dus gisteren ook al en ik zag wel al een tijdje dat de moeder vrij dik was. Dus het zat er wel al een beetje aan te komen. Dus stiekem hoopte ik al dat het snel zou gebeuren. Dus nou, ik kwam hier vanochtend en voilà, 5 beverratjes. Het enige wat ik doe is goed in de gaten houden of dat de jongen kunnen drinken bij de moeder. Dat ze dat toelaat en dat het goed gaat en ja, of ze gezond zijn. Dus ik heb ze allemaal eventjes bekeken, maar het ziet er allemaal goed uit. En beverratten mem hadden spien aan de zijkant, zodat de jongen ook in het wetter makkelijk drinken kunnen bij mem. Kijk, dat formaat worden ze dan ongeveer met een maand of 3. Dan komt er onverwachts en min nijs. Tapir Doutsen waard onverwachts slim ziek en had het net helle. Verzwarger Thijs is bij Tapir Epke Tines, die het krijgt als de verzwargers er al binnen. Ja, nou, gisterochtend hadden we Doutsen in de stal gevonden. En toen zagen we al dat ze ziek was. Er was natuurlijk al iets wat langere tijd aan de hand. En daar hebben we ook verschillende onderzoeken naar gedaan. Daar was verder nog niks uit gebleken. En ja, gisterochtend hebben we er dan een zwakte toestand gevonden. Nou ja, dat meteen de dierenarts natuurlijk ingeschakeld. Die heeft medicatie voorgeschreven. Spietig genoeg gaat de Tapir Doutsen de nacht net helle. Joet krijgen Epke Tines wat extra omtinken. We hebben ook vanmorgen hebben we ze allebei bij Doutsen gelaten, zodat we ook hun afscheid konden nemen. Dat hebben ze ook gedaan. Dat is inderdaad een paar zielige fluitjes die ze dan maakten. En ze hebben ook inderdaad het lichaam besnuffeld. En dus hebben ze even bijgelaten ook. Ja, ik denk wel dat ze er missen, uiteraard. Maar ja, In Utrecht wordt nog onderzocht of er een oorzaak te achterhalen is. Daarover misschien later meer. Sjoch nijwieken weer naar uw dierentuin, want dan komen de laatste 2 zeehoenen aan in haar nieuwe verblijf. De gibbons vinden het maar aparte wezens, die zeehoenen.